Investeren in kunst en cultuur is de moeite waard. Concludeert cultuurminister van Engelshoven na het culturele haatstedtier 2018. De eindcijfers binnen jubelend presenteren. 4,4 miljoen bezoekers en 104,6 miljoen euro aan inkomsten. Maar culturele haatstad gaat ik oer elke in je maart van litten. Ik als je eren binnen of net grutbracht binnen maar cultuur. Kunst als middel om te vrooien. Hey, goedemorgen. Als jouw fantasie veel wordt geprikkeld en jouw verbeelding veel wordt geprikkeld, dan ontstaan er in je hoofd ook meer mogelijkheden. Misschien zelfs al als je in de supermarkt loopt en denkt, wat ga ik eten vanavond? Ik probeer eens een keer wat anders. Maar misschien ook wel in hoe je omgaat in je huwelijk of met je kinderen of op een school of op je werk. Ik denk als je in een omgeving komt waarbij fantasie een rol speelt, waarbij verbeelding een belangrijke rol speelt, dan leef je in een creatievere wereld. Ook wel in een iets zachtere wereld. Een van de doelstellingen van culturele haatstad is dat de Leeuwaters grutske worden. Dat het wolwezen, de sociale gering en het optimisme toenemen. Hoe is dat in Heegterp-Skieringen, de wiekmaatstempel van een van de eersten van het land? Hi. Kom maar. Ben jij opgegroeid in armoede? Geen idee eigenlijk. Mijn moeder en vader hielden het financiële vlak meestal wel bij ons weg. Ja, sommigen hadden wel iets meer, maar ik heb zelfs iets van geld en dat soort dingen maakt niet gelukkig. Ik heb liever 1 miljoen schulden, om het zo te zeggen. Nou ja, liever niet natuurlijk, maar bij wijze van spreken. 1 miljoen schulden en een familie om me heen die voor me zorgt. Dan dat ik alleen sta en 1 miljoen op de bank heb. Wat we gaan doen, direct is even de huisjes uitzetten, direct op 11 punten. En dan maken we de spelverdeling ook. Kom je vandaag ook op mijn feestje? Nou, welkom. Leuk. Iedereen sluit zo op in zijn eigen hoesje, maar together wat doen is altijd mooier. Teken je, schilder je. Wat hoort dat Netflix, sowieso. Dus, Komt dat ik nog een beetje bij de gedachte van culturele haatstad? ja. Doen we het dan, Bankoor? Ja, culturele haatstad, ja. Dat hebben we hier net zo vol van mij maken deze kant net. Dat speelt me al je daar wat aan. Dus dit is cultureel Heegterp-Skieringen, maar dit hier. Het wordt door een jongetje. Zonder budget van miljoenen en miljoenen en miljoenen. Nou, ik ben Lisa, 21 jaar. Ik woon nog bij mijn ouders in huis. Ja, mijn hobby's zijn zingen, dansen, theater een beetje. Cosplay op zich ook wel. Eigenlijk gewoon te veel om op te noemen, zeg ik altijd. Ik doe momenteel DTP, niveau 3. Dat houdt in dat je flyers, posters, logo's, dat soort dingen ontwerpt. Ik heb zelf wat psychische problemen gehad. Begin 2 jaar terug is er bij mijn borderline vastgesteld. Nou, dan sluit ik mezelf af. Ik begin moeite te krijgen met praten. Alsof er iets gewoon niet doorkomt. En ik word heel erg druk in mijn hoofd. Je kunt iedere week sushi eten met je gezin. All you can eat. Lisa hier de haatrol in het stuk Work, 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 Work. Een theaterstuk oer de buurt. Spelen toch vooral buurtbewoners, maar Lisa haar verhaal als reden trieën. Lisa is 19 jaar en staat in het begin van haar werkende leven. Work, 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 work was voor mij ook een manier om mezelf te kunnen uiten. Omdat er ook heel veel verhalen in zaten die ook van mijzelf waren. En dat was gewoon zo'n mooie ervaring. Je kon mensen vertellen wie je was, wat je had meegemaakt en wat het met je deed. En ook gewoon dat de buurt waarvan hun denken dat het heel slecht is, om het zo te zeggen, niet zo slecht was.
Ik ben opgestaan, ik heb hem aangekeken en ik heb hem gevraagd, ben ik dan een crimineel? Ik vind het belangrijk dat mensen hun vooroordelen eigenlijk weggooien, om het zo te zeggen. Iedereen heeft wel een vooroordeel. En ook als ik zeg van, hé, kom uit de wijk Heegt op Scheringen, begint dat al. Ik ben altijd heel botwaande. Mijn vaststellingenmeidje, we hebben een nieuwe verbindinglijst. Dus dat mensen met elkaar in onrekking komen en mijn oren vooral in onrekking komen die ze net kennen. En ik het uit die eigen bubbel komen. Dus net in die eigen vooruitbeelden, maar die iepen stellen voor een oren vooruit. En dat is denk ik wat theater dwaan kan en wat wij echt met dit project bezocht hebben. Maar de blik van een amateur-antropoloog, hier Tatjana Pretli met haar collega's, een jaar lang heegterp skieringen in op ziek naar het verhaal. Het had meer gezicht gekregen. Dus het mooie wie voor u zegt om echt te belibben hoe mensen daar libben. Ik denk dat het volle meer nuances kregen had. Dus dat we meer begrepen hebben van hoe het libben daar rint. En wat is echt de strubbelingen binnen van mensen. Maar echt wat de kracht is en de skintme van het der wenjen en mij elkaar dingen ter staan brengen. Dat het echt gewoon een week is. Dus dat we daar wel dan een wut on jaan kunnen en het bestempelen kunnen als een eerme week, maar dat het echt gewoon een week is in jou, het waar mensen wenjen. Een soort mensen in de week zitten zonder vurk. Vandaar dat dit ik het thema waar van de voorstelling. Wat docht het maaien als je thuis zit? Lisa is intussen ophouden met squallen. Ik zei zit tijdelijk thuis. Ik ben aan de ene keer slaap ik gewoon uit tot 1 uur of 2. Dan ben ik gewoon vermoeid en dan heb ik zoiets van bekijk het maar. En de andere keer sta ik rond 1 uur of 8 op en ga ik mee naar het bewonersbedrijf om de aanbetijd vullen. Waarom? Omdat ik het belangrijk vind om bezig te blijven. Je kan wel met de pakken neer gaan zitten en opgeven, om het zo te zeggen, en niks meer doen. Maar wat heeft dat voor zin? Je moet er zelf wat van maken. Bij het bewennersbedrijf binnen buurtbewenners voor buurtbewenners onderslag. Het doel is mensen achter de vaardoorwaai te krijgen. Ze te helpen een boezintje te verzinnen, toch te helpen bij gliks in het grien. Of om een goedkoop meal te helpen, boeken te lenen. Alles om de buurt maar voor u te helpen. Super, dankjewel. Doeg, tot ziens. Doei. Smakelijk. De huidige mem van Lisa ben ik vrijwilligers bij het bewennersbedrijf. Maar het liefst zo et dat je jarenlang thuis zitten te hebben, wil betellen om de slag willen. Dat is niet handig. Je wil op laatst toch meer vooruit gaan denken. En dat geldt voor haar ook gewoon. Zij moet gewoon kijken dat ze haar school kan afmaken en dat ze later ook verder kan. Dat is het belangrijkste onderdeel. En wat is daarvoor nodig? Ja, voor haar, voor mij of voor iedereen? Voor beide, ja. Dat weet ik eigenlijk niet. Gewoon afwachten en mazzel hebben. Dus voor haar is het met de school hopen dat ze binnenkort goed bericht krijgt dat ze door kan gaan. En voor mij hopen dat misschien via een traject of via iets anders, via de gemeente, dat ik dan weer een stap verder kom. Dit is hartstikke leuk op zich. Ik vermaak me hier prima. En ja, nogmaals, je wilt toch verder kijken op het laatst. Ja, gruts wijzen op die cels, dat helpt die in die libben. Als wat gruts op wijzen is, dat helpt die. Het is mooi om dat mij te maken en om te zien wat er gebeurt met mensen als ze dat jaren. En we wien echt een liedse meanskip, met alle mensen die te jaren die vaststelling in die vaststelling zitten. En dat gevoel van mijlkoor wat maatje en schoen worden, dat die verhaal dat daar docht. Ik denk dat dat is wat de weerde is echt van het project en van wat wij het waan kennen. Dat moment zelfs. En wat was daar veelst. Hilbrand van den Bos is 32 jaar en hikke en tuin in Lauwert. Hij had last van depressies en is gameverslaafd.
En op mijn diepste punt van mijn depressie kreeg ik er ook een goed gevoel van. En dan kon ik uit andere dingen niet halen, zeg maar. Dus ja, dat game heeft ook wel weer iets geholpen met mij. Dat kan ook weer de negatieve kant op gaan. En wat gebeurt er als het de negatieve kant op gaat? Nou, dan verlies ik me er zelf helemaal in en dan blijf ik ook gamen en dan doe ik ook niks. En dan heb ik geen zin in sociale contacten. Dus dat is de andere kant. Uiteindelijk komt Hilbrand bij Livemaster terug. Een sociaal bedrijf, zoals ze zelf zeggen, midden in de week heegt er op Skieringen. Hier kunnen jongeren terug van begeleiding, werkondervinding en een stuk coaching. Het begin is eigenlijk al de huiselijke setting. Het maakt net naar squallen roeken of zo voor sommigen, want dan ben je zo voort. Het maakt echt een beetje een setting wezen van, nou ja, het is gezellig, het is een soort ontmoetingsplek. En dan zorgen we er van daaruit wel verder. Livemaster docht mij aan de 8e dag. Het grote community art project van kunstenaar Matten Winters. Maar kettingreacties troch de hele stad. Erwin en Mario betinken de caravan. Hilbrand is een van de jongeren die het helpt om de caravan op te knappen. Ja, dat was leuk. Daar leer je ook een heleboel van. Dus gewoon dingen opbouwen, zeg maar. Dat heb ik nog niet eerder zo gedaan. Dus dat vond ik wel mooi om te doen. We kijken live naar de 8e dag. Een hele grote 5 uur durende goldwork-machine. Actie-reactie door de hele stad Leeuwarden. Meer dan 2000 mensen zijn ingeschakeld door artistiek leider Marten Winters om hier te laten zien hoe samenwerking, liefde, verdriet, rouw, muziek, theater, eigenlijk alles in het hele leven eruit ziet. Kijk eens eventjes. Hoe vaak doe je iets voor een ander? Doe je ergens aan mee zonder dat je daar per se iets voor terug wilt? Het is toch schitterend. Laten we vooral afspreken dat Heegterp-Schieringen na vandaag het nieuws domineert als de wijk waar het kan, waar het onmogelijke gebeurt, namelijk die caravan voort laten bewegen door water. Maar ik had eerst nog niet zo verwacht dat het zo groot zou zijn. Dus ik dacht eerst meer dat het wat kleinschaliger was. Ja, ik had mijn broers ook gevraagd en mijn moeder die was erbij. Dus dat was wel leuk. Ja. Dus ik heb mijn vriendin leren kennen op de 8e dag. Dus dat is ook zeker wel leuk, ja. Ja. Want hoe gaat het nu met je op dit moment? Op dit moment gaat het goed. Ja. Want jouw rol is ook veranderd? Ja, zeker. Ik ben nu vrijwilliger in plaats van deelnemer bij Livemaster. Dus dat is wel een leuke, hoe noem je dat? Pluspunt, winst. Ja, precies. Ja. Hey Hilbrand. Hoi. Ik heb die lijst. Ja. Tenminste een kluslijst. Nou, het weer voor hem, denk ik op een gegeven moment wel de reden dat hij uit zijn bed kan. De opening moet natuurlijk helemaal een doel. de laatste dingen er even aan gedaan worden. En hij is daarmee toch een bepaald gevoel heen gegaan van ja, het is belangrijk, want mensen rekken niet op mij. Het is ook een soort metafoor. Dus als ik heel druk ben in mijn hoofd en chaotisch en zo, dan ga ik eerst maar opruimen, alles ordenen, dingen weggooien en dan krijg je ook weer structuur in je hoofd. En dat werkt eigenlijk in dit ook een beetje parallel. Van je bouwt iets wat een rommeltje is, dat bouw je op tot iets moois, waar anderen ook waardering voor hebben. Maar eigenlijk heeft hij dat bij zichzelf daardoor ook zo kunnen doen. Dan kun je bijna een soort parallel intrekken. Dat vind ik wel heel mooi. Ja. Dat projectje vond ik wel leuk om te doen. Dus dan gewoon leuke dingen doen, zeg maar. Zo heeft het mij geholpen. Ik voel me nu redelijk goed. Er moet nog wel een hoop dingen gebeuren, maar het gaat steeds beter. Het idee was verbinding tussen de partijen in de wijk. En dat die caravan, doordat hij zo herkenbaar is, dat hij steeds in de wijk gezien wordt. Dat ze weten, oh, daar is wat te doen. En dat mensen er ook op afkomen. Dus dat de drempel om bij een activiteit betrokken te raken, dat die daardoor misschien wel verkleind wordt. Ja, jongens, de opening van de winkel.
even nog lunchen en dan gaan we zo meteen... de meeste dingen zijn ook klaar, heb ik gezien. Nou ja. Het kleedje kan niet wel voor. Ja, trots, maar ook verbinding. Hè? Dus ze voelen zich verbonden met, in ieder geval met Leeuwarden. Want het was cultureel, het was wel voor heel Friesland, maar het was toch wel Leeuwarden. En wat je bij heel veel van onze jongeren ziet, dat ze wel 058, Leeuwarden, dat is het wel. Wat je ziet is ook dat ze zich verbonden voelen met die projecten, want het maakt Leeuwarden ook groter. En dat vinden ze... Betekenis. Het zet Leeuwarden op de kaart, maar het zet hun misschien ook wel op de kaart. Hun ook wel. Het betekent iets, dat is in de oude wens. In de buurt eigenlijk is het mee. Als ik alleen al zie dat dat hele, het nooit wat weest en het zal nooit wat worden, dat dat gewoon weg is. Dat er heel veel trots in mensen zit. Van kijk, dit is hier gebeurd. Die reuzen hebben hier door de stad gelopen. Die fonteinen die zijn eigenlijk best wel heel erg goed. En er zijn heel veel bezoekers geweest en we hebben het samen gedaan. Dan is dat echt onbetaalbaar. Je ziet het gewoon in de ogen van mensen. Weet je, dat kun je niet in een cijfer uitdrukken. Bezoekers kun je tellen en geld kun je ook wel tellen. Maar trots, geluk, samenwerking, liefde voor dit soort dingen, dat kun je niet tellen. Dat kun je alleen bij mensen in de ogen zien. En ik zie dat echt op heel veel plekken bij mensen in de ogen. En dan denk ik, ja, dit heeft het dus gedaan. Welkom allemaal bij Vintage Shop To The Point. Onze nieuwste locatie van Livemaster en Meeting Point. Locatie voor werkervaring, maar ook voor dagbesteding, maar ook voor hele leuke producten. Vandaag hebben we de opening. Mensen hebben echt wel ook zelf een verantwoordelijkheid om de eigen omgeving tot een betere plek te maken. Voor zover dat mogelijk is. Hè? En de een doet het op zijn niveau met de volkstuintjes in de buurt. En Joop Mulder doet het aan de hele Waddenkust met Sense of Place. En iedereen moet daar wel zijn eigen verantwoordelijkheid in nemen. En ik denk dat we met Culturele Hoofdstad hebben geprobeerd, is van klein tot groot, dat heel erg een boost proberen te geven. En soms op de ene plek lukt dat dan beter dan bij de andere plek. Maar je ziet ook langzaamaan door de jaren heen dat steeds meer als een vuurtje zeg maar, door de provincie heen ging. Blijf kijken voor als ik iets raars doe of zo. Blijf kijken. Goed zo. Ik ben Charissa, ik ben 11 jaar. Mijn sport is kickboksen. En voor de rest de hobby's zijn buitenspelen met vrienden, knutselen. In principe hebben we zelf helemaal niks met theater. Dat komt omdat zij die lessen heeft gevolgd en veel uitgenodigd is voor mee te doen. En daar is daar een beetje mee begonnen. Mijn moeder heeft me opgegeven voor 10 lessen. En dat vond ik heel leuk. En toen hebben we na die 10 lessen een toneelstuk met z'n allen gedaan. Met de kinderen daar zo. En toen ben ik gevraagd of ik mee wou doen in een stuk van theater. En dat heet Work, Work, Work. Ze gaan lastigvallen met wat je later wilt worden. En dan word je ook nog gevraagd voor de opening. Ja. Hoe was dat? Ik vond het heel leuk. Want eerst dacht ik, oké, het is gewoon een opening. Maar dan later als je op die toren staat en je ziet al die mensen, dan heb je wel zoiets van, wow, hier ben ik voor gevraagd. Daar zo sta ik. Weet je nog wat je op dat moment dacht? Ja, wow, ik sta nu 2 meter ongeveer boven de koning en de koningin. Dat was echt heel cool. Ik vind het leuk als mensen me zien. Dus weten dat ik er ben, zeg maar. Ja, dat vind ik heel leuk. Nou, dit is het. Alleen die trui kriebelt wel een beetje. Past nog wel? Ja, dat nog wel. Deze heb ik ook omhoog, maar die past alleen niet meer.
Dat we dwaande wienen met de readings voor de iepening van 2018 had ik echt een heel poort en nijtocht over wat is dat nou, dat iepen meanskip. En waar doet er eens mij om die iepen meanskip en waar is daar deal van en waar net. Dus waar sjoggen we nog net? Of waar is er eens helemaal net belutsen? En dat vind ik heel nieuwsgierig om hoe na te denken. Want we hebben een hele grote provincie met een hele potte meesken. En het is heel makkelijk om te denken van ja, elke niet docht wel mij, maar dat is net zo. We hadden het geluk dat het pad van het meisje en de hond hier precies achterlangs liepen. Dus wij in de vroegte eerst naar Cambuurplein hier verderop fietsen om het ochtendritueel te zien. En daarna met de haast op de fiets naar deze weg toe gaan. Je bent echt onder de indruk ervan. Het maakt echt indruk op je. Vooral omdat het zo groot was. Het is ook gewoon van, het gebeurt niet vaak. En als het gebeurt, dan zou je verwachten dat het ergens in Amsterdam of zo zou zijn. En dan is het in dit hele kleine stadje ergens op het einde van het land. Ik heb de filmpjes ook nog steeds op mijn telefoon staan en die gaan er voorlopig ook nog niet vanaf. We zijn ook met een groep naar de Reuzen toe geweest, met een aantal begeleiders. En sommigen waren eerst van, nou, ik weet niet of ik daar wel heen wil. Het is misschien wel veel te druk, maar ze zijn toch meegegaan. En achteraf hebben ze het er nog heel lang over gehad. Nu af en toe nog wel. Want het maakte wel indruk. Ja, misschien alle mensen of zo. Ja, ik weet niet. Dat gewoon, ja, hoe de mensen met elkaar dan omgaan. Het is natuurlijk een heel een oerverhaal hè, van een famke dat ziek het haait. En dat is zo simpel, maar echt zo bijzonder. Want nou, het was redden van deze deelnemers, die had ook een verhaal. En die had ook zo'n verhaal van, ja, hoe zit het eigenlijk? Waar is mijn heid? Of men missen het meer? Of... Dus die zoektocht naar de oorsprong en de verbinding met waar het best. Dat zit toch in ieder mens. West ik wijkomst, was ik haast. Die mij denken aan een processie. Dus was het in religieuze rituelen ook heeft als meisje dan toch de straten gist. En wat mij makkest. En onderdeel daarvan best. Als de reuzen door jouw stad kunnen lopen, dan kan alles. Dat wilden we graag laten voelen. Dat kun je wel vertellen, maar je moet het voelen, je moet het zien. Je moet echt zeg maar 7 meter omhoog kijken en dan die reus zien. En we wilden, en dat is iets, weet je, dat werkt voor kinderen van 4 en dat werkt voor kinderen van 84 zo. En dat maakt zachter. Dat maakt dat je, ja, ik weet niet, dat je durft te dromen misschien wel. Ik denk dat dat heel belangrijk is met elkaar, dat je dat doet. Nou, dan moeten we nu even de mensen wat bij de spellen hebben en dan kunnen we los. Meestal handplan dan nodig, zo simpel is het. Tegen die 3 aan, dan komen ze er allemaal in. Je bent net op de wereld gekomen om je linnen om te dwalen. En er zijn genoeg mensen die met dezelfde dingen zitten of wat dan ook maar. En dat vindt meer. En dan is de groei erin komen. Dus ja, het populaire wordt meanskip. Net voor de laat je dit. Dus perfectionist, hè? Nou, go. Hey. Hey. Hoi. Hoe is het? Goed, en met jou? Ja, ook goed. Ja. Mooi. Fijn dat je er bent. Ja, tuurlijk. Weet je waar we naartoe gaan? Eigenlijk niet. Nee? We gaan naar een doorloop van een nieuwe voorstelling van theater. Okay. En we zijn dus het allereerste publiek, dus dat is best bijzonder. Een beetje gedonder gehad met school. Oké. Dus daar ben je nu aan het werken weer? Ja, daar ben ik nu aan het werken aan mijn emoties en ja, ontlopingen eigenlijk. Ik hou ervan om dingen te ontlopen. Ja, nou ja, ieder mens toch? Ja, daarom. Dus daar helpen ze me nu bij. Ja. En dan is het hopen dat ik na de zomervakantie weer lekker naar school te komen. Nou, dat zou heel fijn zijn, ja. Via het bewonersbedrijf heb ik nu ook de kans gekregen om mijn VCA te halen. Oh. En die heb ik dus ook gehaald. En dat is een certificaat, toch? Ja, dat is een certificaat. Die heb je eigenlijk nodig voordat je op de werkvloer echt bezig kan. Heeft wat te maken goed. met veiligheidswetten, milieu. Ja, wat mooi. Mijn visie daarin zit eigenlijk dat we de brood iepen je matten en uw eigen brood iepen je matten. Omdat het zo
simpel is om altijd in die eigen woord te libben en te denken dat dat de wierheid is. Maar er binnen zo volle manieren van libben en denken over het libben naast elkaar. En het is echt wel mooi om eens te zien hoe het een oor denkt. En libbet. Ja, en dan is Bibi haast op de arm van Met de culturele hoofdstad denk ik ook gebeurd dat heel veel mensen konden helpen om iets tot stand te brengen. En iedereen had een bijdrage op zijn of haar niveau. Ja. En ik denk dat dat het ook is. En iedereen was nodig. Want als je samen iets maakt of iets doet of creëert, ja, dan word je met z'n allen groter, van betekenis. Ja. En de bereidheid om deel te nemen is voor mijn gevoel wel groter geworden. Er is meer goodwill. Ja. En partijen vinden elkaar ook meer. En dat is voor ons zeker een effect geweest van ons project. En wat er gaat gebeuren, is dat er ergens een heel klein zaadje moet worden geplant. Als we echt zeg maar in 2028 onze provincie willen doorgeven aan een nieuwe generatie, de legacy, hè? Ik zie dat als de legacy, dat we de provincie doorgeven aan de nieuwe generatie, dan zijn we nog niet de beste versie van onszelf. En ik geloof heel erg, en ik denk dat we dat ook met elkaar hebben kunnen zien, dat kunst en cultuur daar echt een hele mooie rol in kunnen spelen. Omdat het mensen bij elkaar brengt. En omdat het iets doet wat politici en journalisten en wetenschappers niet kunnen. Want die denken vooral met hun hoofd. Kunstenaars kunnen mensen met hun... microfoontje. Kunstenaars kunnen mensen met hun hart laten voelen. En mensen komen eigenlijk alleen in beweging als ze voelen dat het moet.